Ja, hier is de jongen. Ja, saunaatje. Maar we kunnen beter buiten blijven staan. Het is bloedheet. Wow, hey, het is vandaag voor ons ook rustig, hè? Ja, dat wel, ja. Laat ons maar een goed gaan. Goeie massage in ons blote heet. Dat is lekker, joh. Die vrouwen zullen nog moeten kijken als wij er binnenkomen, hè? Ja, die stukken zitten pletten. Oh, die deur open, joh. Als we maar niet samen zitten. Ja, dat is een beetje te ver, hè? Ah! Dat zie je eruit, jongen. Ik word niet meer wakker, ik. Ah, Jan, dat is goed, jong. Dat is niet normaal. Ah, manneke. En twee wereldwijvers, hè? Ah, jongen, fantastisch, hè? Eigenlijk zouden de renners dan moeten krijgen op een rustdag. Vind je dat niet? Want die worden altijd maar gemasseerd. Ja. Door de harde sportmassages. En die harde sportmassages, dat doet meestal pijn, hè, Jan, weet je dat? Nee. Ah ja, natuurlijk, die afvalstoffen moeten uit die spieren gewreven worden en dat zijn harde massages. Nou, wij trainen, liepen dat er altijd uit, weet je. Ja, maar dat is ook... Omdat het voetbal een beetje zwaarder is dan het wielrennen. Ja, maar dat is ook geen echt sport dat, hè. Allee, dat nee, doet dat, nee, dat weet jij. Jij weet het veel. Allee, bij de voetballers, nu een keer eerlijk. De renners die rijden... Wat? 10 dagen en ze krijgen 1 rustdag. Iedere dag in de zon. Ja. De voetballers spelen 1 dag. En ze krijgen 10 dagen rustdag. Ja, schijn daar toch uit, joh. Kom, jongen. Ga je nou net zoals aan die andere mafkezen lopen zeiken met Jurin en... Kijk, ik ken iemand. En dat is geen achterlijk verhaal. Ja. Die heeft tegen mij gezegd... Ik ben 2 keer klaargekomen op de fiets. Ja, en ik weet hoe dat het is. Ja, en ik ben voor mijn leven nog niet klaargekomen in een voetbalwedstrijd. Jawel, maar ik ga een keer zeggen hoe dat komt, hè. Ja, kreur, zeg maar dat nou uit. Die persoon die dat meegemaakt is... ligt hier neer op zijn buik. Ja. En ik heb dat meegemaakt in een rons op het wereldkampioenschap. Ja. Ik was zo dadelijk diep gegaan in mijn inspanningen. Ja. Dat ik klaar kwam op mijn fiets, naar orgasme. En dat doet pijn. Eddie, dat kan toch niet wat je zegt, joh. Dat is echt waar, joh. Je zit op die fiets, op zo'n ijzeren ding, dan kun je toch niet gaan schieten. Dat kan toch niet? Dat is echt waar. Dat lichaam gaat zodanig diep, jongen. Die inspanningen gaan zodanig ver. En er zijn verschillende renners die dat meegemaakt hebben. Maar ja, goed, joh. Niemand gelooft dat, maar dat is echt effectief zo. Ja. Oh, en gaat nu een beetje zwijgen, ik wil een beetje rusten, joh. Dat is een formidabel. Mike en Melody is fantastiek. Oh. Voor mij toch een. Ze in mijn race gezeten ook volgens mij. Hey, Hugo. Ja, bij jou niet dan? Ja, bij jou niet. Ah, bij jou niet.